we zijn hier op een determinatiedag, wat je kan vergelijken met kunst en kitsch. Dat vindt zich elk jaar weer plaats in Buitenpost, waar dus mensen hun bodemvondsten kunnen laten zien. Ik ben hier mede om bodemvondsten te determineren. Dus ik zit als specialist achter tafel om mensen te kunnen helpen met hun vondsten. Ik heb niet eerder zoiets gezien. Als je hem nou eens op zou boenen met heel fijn staalwol, dat allerfijnste. Ja. Dan zie je die letters waarschijnlijk ook weer eens wat beter. Doe je dan aan met kachelzwart? Ja, bijvoorbeeld ja. Een stukje ervaring wat je hebt. Al die kleine materialen die je uit de grond haalt, dan weet je op een gegeven moment weet je precies wat is. Dus je hebt met vormen te maken en vanuit die vormen kan je weer linken aan bepaalde tijden. Je ziet hier een hele mooie zegelstempel, ja. Hij is van zilver. En als ik hem zo zie, dan denk ik direct aan de Statenperiode, Stinse tijd. Heel duidelijk te zien is het prachtige, waarschijnlijk familiewapen. Je ziet hier het schild. Als je goed kijkt zie je hier een paar bomen staan. En die hebben ze weer weerspiegeld afgebeeld in het water. Ik dateer hem ongeveer begin 1600. Dat is een hele mooie vondst. Wat is nou een van de meest bijzondere fietsen die zelfs die je haast? Dat is een muntfibula. En dat is een hele zeldzame. Wat ooit in de middeleeuwen, in de volle middeleeuwen, de 13e eeuw, als munt werd gebruikt. Die komt uit de koning van Lodewijk IX uit Frankrijk. En dat noemen ze een Toerse groot. En die Toerse groot had vroeger een waarde van zo'n 12 penningen. En die is later als fibula gemaakt en zelfs verguld. Ja, en hoe komt zij iets hier in Friesland? Ja, die mensen hebben hier ook gewoond op terpen. Geld, dat was handel, ging over de hele wereld. En ook kwamen die munten natuurlijk hier terecht. Ja, en van waar had zo'n fibula West? Nou, zo'n fibula die kon je eigenlijk alleen permitteren als jij van adelen komaf was, zeg maar. Koningen, elites, echt rijkere mensen, die konden zich veroorloven om dit soort sieraden te dragen.